Uiteindelijk is het in de ijskast beland en ging ik ervan uit dat het project niet meer doorging. Maar toen was bekend dat de gemeente het beeld opging zou in de nieuwe gemeente de Waardhoeken. We toch het project een nijdoel kregen. De gemeente Het Bilt is natuurlijk een apart stukje Friesland, ontstaan uit inpoldering. We gaan straks op in een groter geheel. En het is natuurlijk prachtig dat je, als je Het Bilt binnenkomt, je direct op de feiten gedrukt wordt met een kunstwerk wat naar de cultuurhistorie verwijst. Uiteindelijk moeten het 3 delen worden die verwijzen naar de 3 Biltdijken. De Oude Biltdijk, Nieuwe Biltdijk en de Zeedijk. En daarmee geef je ook meteen een stukje cultuurgeschiedenis. 12 van de 3 bogen staan al. De derde boog zal 8 meter hoog bovenop de rotonde komen. En die 8 meter die refereert weer aan de Deltadijk die we hier hebben. Die is 8,5 meter boven NAP. Dus dan krijg je meteen ook een idee van hoe laag we eigenlijk zitten of hoe groot de bescherming is van het landschap.